Van Simmer in Friesland ben ik Joet helemaal in het noorden van onze provincie. We zijn in Hantum, dat leidt 4 Boppendokkum en bij helder waar naar Scandinavië lezen. Hantum, dat maakt het uit van de Fjouwer Haardwarpen. Hantum, Hantum-Rutborren. Hantum-Rutborren. Hantum-Huizen. Hantum-Huizen. En Hiauweren. En Hiauweren. Nou, precies, die dus. Wat goed, dat is ook om een Friesland werkje. Dat kan net, want ik moet volgende week van de squallen. Dat kan hoe zien hier. Oh, nou dan doen we het dan. Ja. De middenstoorn is stadig gewoon verdwoen hier in het dorp. En dat geldt echt voor de slachter. Slachterij Griepma zit jarenlang in deze stritten. Maar die is er ook al niet meer. Het is nu het wenhuis van Jan en Maria. Hiernaast zit ik nog wat? Hiernaast zit het oude slachthuis, zeggen ze dan altijd. Ja. Daar werd de keislachten. Daar waren de keislachten. Ja, Hantum maakt het dus deel uit van die Fjouwer Haardwarpen. Nog één keer. Hantum, Hantumerhuizen. Hantum-Rutborren en Litsiauwer. En de Litsiauwer. Dat is net mijn H, hè? Nee, Hiauweren, hè? Hiauweren. Ja. Hiauweren. Ja. En toch je hem dan ook een soort te jaren met die Fjouwerwarpen? Ja, we doen eigenlijk alles gezamenlijk. Dus tjerken, squallen, sport. Ja, eigenlijk, het is gewoon, het als één dorp wordt eigenlijk, zo wordt het dingen. Hantum is wel geruster. Korbelveld en de tjerken, zoals die wel in Hantum. Dorpshuis, voor de meeste oude squallen ook nog. Die Hantum-Huizen had ook een Lietse dorpshuis, Tiksel, dat gebeurt ook nog. Maar Hantum is eigenlijk wel het gerustste dorp, want daar ben ik de meeste inwoners. Ja, want hoeveel mensen wij hier? Ja, 600, 650. Ja. En wat mij opvalt, een heel soort huizen die men al hier opknapt hier. Ja, nou ja, er zijn onnodig rotte kisten hier zet je, die zijn onverkoopbaar. En er zijn toch jonge mensen, toch eigenlijk hoofdzakelijk uit de regio, die de huizen kocht hebben en helemaal opknapt. En ik vind dat hartstikke knap. Ja, en dit is nog eens zo'n rotte kist, niet kijk door hier dus zeker? Ja, nou ja, dit is dan een Hollander die had het kocht en die zal het wakker verbouwen. Maar, nou ja, je ziet wel, dat gaat net zo hard. Nee. Nou, dat kind... Voorzichtig uitdrukt. En het is eigenlijk het is verschrikkelijk. Het is een dikke ergernis. Maar je kunt er weinig aan doen. Ja. Het is zijn eigendom. Dan ga ik wel eens met de gemeente, kun je me er wat aan doen, maar dat wil niet. Nee, wat ik nou een dak op, hè? Ja, nou, dat er eerst nog een verdieping op komt. Oh. Maar ja, we laten je erom, maar het is gewoon hartstikke jammer. En waar gaan we nou heen, Jelle? Even naar de kerken. Och, wij naar de kerken. Alle dorpen, werkelijk alle dorpen, die hebben een kerk en ze willen alle hier de kerken zien. Ja, maar het is ook een heel bijzonder gebouw. Deze staat hier al meer dan 1000 jaar. Ja, maar dat zeggen ze al hier. Ja, maar het blijft een bijzonder gebouw, want het net onderschatten. In Amerika, de oudste gebouwen binnen 200 jaar. En dan zeggen ze, dit is een monument, zeggen ze dan. En dan kerk gaan we eromheen. Dat is heel bijzonder, waar zoveel mensen die begroeven binnen. Dus het is eigenlijk wel een heilige plak, maar het is wel een bijzonder plak. Ja. Dat is zeker weer. Ja. En die kerk is dus 1000 jaar oud. Ja, zo ongeveer, ja. Nou, hij is mooi. Kom, we gaan weer ergens oors in. Ja. We gaan de loft in, want ergens daar is Johanna. Dit is de baan, de juiste heading, dat is allemaal goed. Mooi, nou, gaat ie. En we roteren. Hop. Up, and away. Vette shit, toch? Het is een hele vette shit, ja, ik vind het wel. Ik moet nog niet helemaal naar beneden kijken, maar... Precies. Ja, komt hoor. Fries, het is zo mooi. Moet je je voorstellen met nou ja, bijna onbewolkt weer. Een zonsondergang over het rad. Nou, echt met de app. Jongen, wat is dat prachtig. We wonen hier zo mooi. Echt, dat ik hè? ja, eigenlijk niet een voorstelling van maken hoe mooi dat eruit ziet. Oh, hartstikke mooi. Ja, dit hand op. Ja, dit woont hier zo mooi. Ik zeg mijn collega's van de televisie krijgt al steen. Ik vind het heel spannend. We moeten nou een bocht om het dorp binnen. Hoe hoog zitten wij nou ongeveer? Zeg maar iets van 300 meter, zo'n 1000 voet, zo'n beetje. Dus
Dit uitzicht zou je hebben vanaf de Eiffeltoren. Ik ga gewoon vriendelijk, dat zei je maar. Je kunt ook allemaal andere gekke dingen doen om het interview een beetje te saboteren. Ja, nee. Dat soort dingen. Nee. Nee. This is your captain speaking. Sorry, dat moest ik even dan. Hey Jelle, dan ben we hier in Hantem. En dan hebben we in één keer dit. Een stupa. Een boeddhistisch bolwerk. Hoe komt dat hier nou te lonen? Nou ja, Tibet zit er een hele protte. Maar er zijn 3 plakken boeten Tibet. Die hebben speciaal een hele plakken ben dat. En dit is er één van in Hantem. En hoe komt deze stupa nou in Hantem te lonen? En 44 jaar geleden, toen kwamen hier al hippies uit de Ronestad. Ja. En die had dit dus, toen kwamen ze erachter dat dit een hele plak was. En de familie Fransen, agenten George Fransen, die had het uiteindelijk best mee begonnen. Nou ja, en het is nog zo uitbreid dat dit verhaal. Maar dat Hantem een heilig plak is, dat wist je natuurlijk al lang. Ja, nou ja, je komt uit Friesland, hè? Ja. Dus dat is, het zal wel zo wezen. Hantem is een geweldig plak. Ja, maar kom je hier vaker? Nee, net vaak. Ik kom er 1 keer per jaar of zo, maar meestal als we gasten gaan die zeiden van nou, we willen hier even zien of we in een blokje om. Nou, dan zullen we hier wel eens even, maar verder ga ik er niks mee. En dit brengt geluk, hè? Dat kind, ja, dat is de gebeden dat hij de wereld wil gaan, dat brengt goede dingen mee. Ja, waar ben je hier voor? Hoe voor? Nou ja, ik hoop dat Heerenveen wint van RKC. Ja, nou, dat zou wel mooi worden. Ja, toch? En een puntje voor Cambuur. Maar ik weet net dat soort gebeden hier op staan. Nee, Oh. ik denk meer horen dingen. Maar... Jelle, Tierentank voor de roenleiding. En zo'n stupa, dat brengt ook een beetje geluk, toch? Ik geef er maar vanuit dat het geluk brengt. Maar Hantem is gewoon een prachtig dorp. Doe maar gewoon, dat wil je vanzelf een beetje bijzonder. Dankjewel. Mooi slotakkoord. Tierentank, Jelle, ik ga toch nog eventjes vlucht naar die stupa. Want Jen, Ja, want je... Hoi. 20 jaar lang wie dit de slachterij van Hantem. Maar ja, je zag het wel. Het is nou geen slachterij meer, hè? Nee, het is nou het wenhuis van Jan en Maria. En wij, mooi even binnen. Jan, 2 jaar geleden, toen hij hem dit huis kocht. Ja. De oude slachterij van Hantem. Hoe zag het er toen uit? Nou ja, zoals hier op de foto zien is het wie al behoorlijk in vervallen staat. De ruiten minder luid waait en het is hier ook wel zien bij het winkelruit, dat leiderluid. Ja, en van binnen wie het gewoon heel oud, verouderd. Het wie een dikke bende, Jan. Ja, eigenlijk al, ja. Minder nog meer elementen van Sjoenkoerders van... Ja, dit wie vroeger wel echt een oude slachterij? Nou ja, eigenlijk wie het meeste er wel uit. Dan kon je dus nog wel zien hoe de winkel eruit zien of uitzag. De tegeltjes en alles zitten er nog in. En dan kon je zien wat de vriescel zitten had. Nou, dat soort dingen. Maar al het apparatuur en alles weer voort. Ja, en de vaardoor? De vaardoor is nog helemaal gelijkbleven. Die is gelijk Ja, bleven. en de winkeldoor die zit er nog in. Ja, dus dat is alweer nog hetzelfde. En dit is echt origineel. Ja, Deze door. dit is nou de oude winkeldoor. De oude winkel door. Ja. Hier kwam zo als Lietse Jon met het briefje van Mem. Ja. Mijn poen heel om heel. Zeker weten. En dan kregen we nog een lekker wasje naar de tijd. Hè? Goeie harde tijden, hè? Zo is het. Ja, en nou wij weer. Ja, En dit is eigenlijk het enige wat er nog echt van oerbleun is en het slachthok. eigenlijk al. En je wij hier maar een heel soort willen. Ja, En je naast zit ik nog wat? hiernaast zit het oude slachthuis, zeggen ze dan altijd. Ja, Daar werd de keislag. daar waren de keislachten. Dit is het voormalige slachthok. Hier slachten ze vroeger. Die beugel die zal ik wel een bepaalde functie gewoon hebben. Ja, en ik zie die haken nog wel hier. Ja, vleeshaken die ben er nog. Maar die broek ik nou om ze nog naar wat te verven. Ja, Ja. je maakt het toch wat mooi, Ja, hè? wat En hier creatief stien dan wezen. die kei die stien dan daar te wachten. Ja, en dan brachten ze hierheen, denk ik. En dan waren ze hier slag. Ja. En ontzag hier uw avonturen hier in Hantem, Hielendal in het noorden van uw provincie. Morgen dan ben we in het altijd poepchique Oranjewoud. Dat is morgen. Maar één ding is zeker, Hantem, ik dat is simmer in Friesland.